Ik doe een tournee hier in Benidorm. 9 shows in 9 dagen. Dus ik heb het zo gepland dat ik geen dag vrij ben. Heb ik goed gedaan. Dus ik doe 9 shows van 3 uur in alle Nederlandse tenten hier in en om Benidorm. En ook in Albier zit ik 2 keer. En ik verheug me eigenlijk erop. Ja, Spanje is op mijn pad gekomen via Nadia Stevens. Die heeft het Benidorm Events opgezet hier. Ik kom hier al een tijdje met de Benidorm Feestweken. En ik merkte dat het concept wat ik heb, dat ook hier werkt. Kijk, ik ben natuurlijk vrij breed van repertoire. Maar dat komt ook omdat ik al 40 jaar in een band speel. Dan ben je toch iets verder dan het Nederlandse lied. Hè. Je kan wat oude disco zingen, je kan wat soul zingen. Je pakt van alles wat. En dan kom hier ook in tenten waar het Heideroosje is. Maar dan kom hier ook in tenten waar het de Golden Earring is. Nou, en dat doe ik graag. Allround muzikant, hè? Zelfs nummers van Wim Sonneveld. Ja, zeker. Het dorp. Zing ik hartstikke graag. Ik heb van de week nog gezongen. Ik zat van de week op een terras. Er zaten allemaal een beetje mensen, de senioren, zou ik maar zeggen. Er was eerst bingo natuurlijk. En toen kwam ik met mijn orgeltje, moest ik spelen daar. Ja, toen speelde ik het dorp. Ja, dat vinden de mensen mooi, maar dat vind ik ook leuk om te doen. Want dat zijn wel nummers waarvan de jeugd tegenwoordig een beetje lacht. Maar dat zijn wel nummers die kleinkunst zijn. Dat zijn documenten, zijn dat. En daar ben ik trots op om die te mogen zingen. Ik heb een duootje de Hollandio's met Janske samen. En dat gaat ook goed. Dat zijn projecten eigenlijk. Het is niet zo dat we heel het jaar door optreden, maar periodes treden we op. Aanstaande woensdag komt een nieuwe single uit, getekend door het leven. En nou goed, daar verwachten we wel iets van. Het is het eerste project weer na de periode Emiel Hartkamp die we zelf gaan doen. Omdat ik zelf ook liedjes schrijf voor heel veel artiesten. Ik kreeg net trouwens een nieuwe clip van Willem Bart binnen. Het liedje heb ik ook gemaakt. Al word ik dan wat ouder. Daar ben ik heel trots op. En zo gaan we maar door. En solo doe ik heel veel op het moment, ook in Nederland. Ik ben met een show aan het toeren, die heet Back to the Roots. Zoals ik ooit begonnen ben in de kleine cafeetjes. Dat ben ik nou weer aan het doen, omdat daar toch een beetje mijn hart ligt. En mijn solo single, die heet trouwens Een Lange Hete Nacht. Ik wilde weer eens iets doen, omdat ik ook met dat Back to the Roots verhaal zit wat ik je zei. Dus ik moest ook een nieuwe single voor mezelf hebben. Die gaat denk ik in juli uitkomen.